Er zijn eigenlijk taken te verrichten. Ja. Dat noem je rouwarbeid. Hè? Rouwarbeid. Ja. Dat woord rouwarbeid is eigenlijk al een heel belangrijk woord, omdat mensen die zo'n diagnose krijgen, je hoort heel vaak van, ik voel me zo moe. En wat is er bij mij allemaal aan de hand? Ik me zo moe voelen. Maar ik ben emotionele arbeid aan het verrichten. Ja. En dat is heel uitputtend en ontzaglijk vermoeiend. En dat woordje rouwarbeid drukt dat eigenlijk uit. Je bent rouwarbeid aan het verrichten. Je bent hard aan het Ja. werk. Dan zeg je dat zijn 4 taken die je daar zo'n beetje in kan onderscheiden. Kun je die kort met ons doornemen, welke dat zijn? De eerste taak is het onder ogen zien van de werkelijkheid van het verlies. Je krijgt ineens die diagnose en je moet die werkelijkheid in je leven integreren en onder ogen zien. En alles in je werkt dat eigenlijk tegen. Want dat wil je eigenlijk niet. Wie willen nu zo'n diagnose krijgen? Wie willen nu zo'n leven met beperkingen? En emotioneel duwt men vaak een stuk van die werkelijkheid weg in het begin. Van, ik wil de consequenties daar niet van zien, wat dat voor mijn leven als draagkracht betekent. En een dokter deelt zo'n zinnetje mee aan mensen. Maar dat is iets helemaal anders dan wat dat in je dagdagelijks leven aan impact en repercussies allemaal meebrengt. En daar is die dokter niet meer bij. Ja, dat is niet meer Zelf bij. doen. Je Nee. komt buiten, zo'n bespreking dat duurt misschien een kwartier, een half uur, maar de 23 andere uren die dag en de 164 uur per week moet je daar wel mee leven. Ja. En dat is die eerste taak, het onder ogen zien. Hoe hebben jullie dat gedaan? Het erkennen is bij mij pas gebeurd tijdens mijn 3e burn-out toen ik 30 was. Daarvoor ging ik alleen maar knokken. Ik wilde net zo hard meekomen als mijn omgeving. Het bewijzen verzetten dat ik wat kan Manu werken. net beschrijft. En op een gegeven moment zag ik een documentaire van Machteld Cossé, een bekende naam voor velen. Ook met mij de ambassadeur van de stichting. En toen ik haar documentaire zag, dacht ik, jeetje, ik heb echt wel iets ergs. Ik mag er aan toegeven en ik mag aanpassingen doen in mijn leven. En toen ben ik het pas echt gaan erkennen dat Usher wel een impact heeft. Ja. Hoe is dat voor jou? Ja, voor mij is dat eigenlijk direct vanaf het moment dat ik het hoorde al wel gebeurd. Dat ik het erkende. En vlot daarna omarmde ik het zelfs ook al. Dat ik dacht, oké, dit is het dus. En nu? Wat gaan we nu doen? Is dat uitzonderlijk, zo snel zo'n eerste taak verrichten? Elke persoon gaat daar op zijn manier mee om. Ja. En dat heeft ook een stuk te maken met hoe je een mededeling krijgt. Als de mededeling die jij gekregen hebt van die arts, dit houdt tegen om onder ogen te zien. En dat doet je eigenlijk wegduwen. Ja. Ja. Jij zegt, in die eerste taak zou ik eigenlijk nog een extra woord willen toevoegen. Hè? Ja, nou, de eerste 2 taken zijn erkennen en herkennen. Dus ook het verdriet toelaten wat erbij komt kijken. En jij noemde het net al heel mooi, het over praten. Zou ik bekennen er ook aan toe willen voegen. Ja. Dat bespreekbaar maken en het uiten met je buitenwereld. Ook omdat je onderdeel bent van een systeem die rouwt. En ik heb wel moeten leren om continu bespreekbaar te maken wat er in mij omgaat en hoe ik het ervaar. Zodat de ander met mij mee kan in dat proces. En ook snapt wat er bij mij leeft en welke behoeftes ik heb. Ja. Dus het was heel mooi dat jij dat ook al gelijk zei, het over praten. Ja. Jij zat ook al in die professionele wereld, hè? En Omdat ze in de zorg werkt, bedoel je? Ja. Ja. En de psychiatrie. En psychiatrie. Dat maakt denk ik ook wel weer een verschil. Ik werk met psychologen en psychiaters samen. En dus zij stelde mij ook al die vragen. En zij gaf mij ook echt de ruimte om te spreken. Ook andere collega's. Ja.